Jawel, we gaan het over kartgames hebben. En dan is er maar één koning in kartland. En dat is natuurlijk Mario Kart. En binnen een week, nou laten we zeggen binnen een maand, komen er twee kartgames uit. Ja, en niet de minste hoor. Nee, hoe heet die ene? Nitro? Ja, dat is Crash Team Racing. Maar dit is een remake. Ik weet even niet. Nitro Fueled heet die, geloof ik. De remake. Maar dit is dezelfde game. Okay, en we hebben nu natuurlijk Team Sonic Racing gekregen. Team Sonic Racing. Je weet wel, de blauwe egel van Sega. Nou ja, kijk, ik kan natuurlijk heel erg gaan uitleggen waar deze game over draait. Maar het is gewoon Mario Kart. Maar dan met de Sonic franchise erin. Met één klein verschil. Dat het wat minder gaat over jij in je eentje en je kart. Maar ook wat meer om jij met nog twee andere egels of andere types in een kart samenwerken. Ja, en ik vind het wel eigenlijk belangrijk dat ze dat hebben gedaan. Want, hoe heet het? Ze moeten zich natuurlijk differentiëren. Ja. Je hebt Mario Kart. Deze game komt ook uit op de Switch. Je hebt natuurlijk Crash Team Racing die er ook aan zit te komen. Ja. En ik vind dat ze dan op zich best wel op een creatieve manier deze game toch een iets andere swing hebben gegeven. Oké, nou, laten we gaan kijken. Want wat we altijd met de reviews doen tegenwoordig is het een beetje opdelen in goed en slecht. Laten we beginnen met de dingen die goed zijn. Wat vond jij goed aan deze Team Sonic Racing? Nou, laten we gelijk bij de teamdynamiek beginnen dan. Want het wordt wel enigszins geforceerd. Wanneer je de Adventure Mode speelt die niet heel veel om handen heeft, dan moet je dat doen. Je kan natuurlijk ook gewoon local play doen. Ik heb me er wel mee vermaakt. Maar vooral de dynamiek van de slingshot tactiek, waarbij je achter je teamgenoot gaat rijden en waardoor je een soort van naar voren wordt geworsteld. Ja, zie je. Die werkt gewoon heel erg goed. Het uitwisselen van items, aan elkaar. Ja. Dat werkt natuurlijk heel goed. En ook de soort van skid, waarbij je tegen elkaar aan rijdt en elkaar een kleine boost geeft. Dat nodig allemaal uit om samen te spelen. En ik vind dat ze dat goed hebben gedaan. Ja, nee, ja, behalve dan dat ik dit soort games liefst in mijn eentje wil spelen tegen de rest. Ik vind het wat minder team-based. Dus het voelt een beetje aan de haren erbij getrokken. Maar goed, het werkt wel. Laten we daar gewoon heel eerlijk over zijn. Wat ik goed vind is de graphics. Gewoon, het ziet er gewoon tof uit. Er zijn mensen die zeggen van ja, het is niet Mario Kart niveau. Qua inventiviteit geef ik ze er een beetje gelijk in. Het is vooral art design. Ja, en ook wel inventiviteit in dingen die op de baan gebeuren. Maar het is een kart game, weet je. Ik bedoel, het is exact wat je van verwacht. De power-ups zitten erop. Af en toe dan komen de dingen over de weg heen. Hamers die naar beneden vallen. Krabben die oversteken. Weet ik allemaal wat. De boosters. Het zit er allemaal in en op. Een goede manier. Nou, ik moet wel zeggen, en ik weet niet of jij dat probleem ook had gehad. Ik heb hem op PlayStation 4 Pro gespeeld. Jij heeft, denk ik, op de normale PlayStation 4. Ik had echt veel last van frame drops. Echt heel erg veel. Oh. Gewoon op het moment dat het echt hectisch werd op het scherm. Toen begon ineens alles een beetje te hakkelen. Ging het bijna terug naar 30 frames per seconde. En dat vind ik best wel killing voor een card game. Nou, ik lag meteen eerst en de rest heb ik nooit meer gezien. Nee, ik kan me... Nee, no way, hoe ver je ook voorliggen deze game wordt afgehaald. Nee, dat weet ik. Is me niet heel erg opgevallen. En... Nee, het is me niet heel erg opgevallen. Het is wel lekker kleurig, lekker fleurig. Het is heel erg Sonic. Dus dat vind ik tof gedaan. Heb je nog meer pluspunten? Pluspunten, de customization. Je hebt natuurlijk een beperkt roster, dat vind ik dan weer wel. Ja. Maar die hebben allemaal een eigen kart. En elke kart heeft weer zo zijn eigen uitbreidingen erop zitten. Dus je kan de bumper veranderen, je kan de achterbumper veranderen, je kan de wielen veranderen. Ja. Er zijn best wel veel variaties op. Je kan stickers op plakken, je kan een nieuw paintjob geven. En die paintjob die gaat ook weer per item op zich. En die kan je ook verschillende paintjobs geven als een metallic of een matte kleur. Zo zijn er best wel veel variaties te maken. Heel goed gedaan. En ze hebben allemaal ook invloed op de statistieken van je auto. Ik zit heel goed na te denken of... Hè, normaal doen we altijd 2 tot 3 pluspunten. Kunnen we weggeven? Ik kan niet echt iets vinden wat ik echt goed vond. Maar dat wil niet zeggen dat ik het slecht vond. Maar het was gewoon oké. Heel veel dingen waren gewoon oké. Ik heb wel wat minpunten. Dus ik sla even goed over. Misschien heb jij nog wat goed. Nee, laten we ook gelijk aan de minpunten beginnen. Ja. Want dat is ook best wel belangrijk. Eén ding wat ik niet begrijp. Sonic, die heeft natuurlijk vroeger ook de Transform Games uitgebracht. En Sega Arcade Classics daarbij.
waarom zitten die er niet in? Ik bedoel, vroeger was het Sonic en de Sega All-Stars. Ja. Waar zijn de fucking Sega All-Stars? Misschien ooit DLC erbij, nieuwe characters? Ja, dat zou ik toch jammer vinden, want ik vind het roster, wat ik al zei, vrij beperkt. Zeker omdat het Sonic-universum is. Die hebben allemaal niet de appeal van complete Mario-characters. Nee. Maar dat wisten ze in het verleden goed te maken door Sega klassiekers erin te gooien. Ja. En dat hebben ze dit keer niet gedaan. Hebben ze niet gedaan. Nee. De game is overigens 4 tientjes. Dus het is niet een full price game van 6 tientjes. Maar 4 tientjes. Eén minpunt van mij. Het racen vind ik op zich prima gaan. Alleen er wordt heel erg gezegd dat je moet sliden. Ja. Ik gebruik het niet. En ik ben net zo snel. Oh, dat moet je echt, dat moet je echt doen, man. Ja, maar het maakt niet. Het hoeft niet. Nou, je kan een hele kleine boost kan je daarmee verdienen. Wanneer je dus in een slip een paar keer die lang volhoudt. Ik zag het jou de hele tijd doen, ja. Ja, dan krijg je een rode boost of een roze boost en dan ga je gewoon een stuk harder nog. Ja. Maar mijn grootste probleem is vooral het gevoel van snelheid. Die vind ik echt, echt ontbreken in deze game. Hoe moeilijk. Ja, ik heb hem wel nog even voor de gein nog even op hardcore gespeeld, waarbij je inderdaad de hele tijd als je voor staat, word je weer naar achteren getrokken. Dat gaat wel een stuk sneller. Dus hebben de moeilijkheidsgraad maakt het sneller. Maar ja, ik heb niet. Bij Mario Kart heb je soms stukken dat je denkt, waar moet ik nu naartoe? Weet je, dat heb ik hier eigenlijk niet. De banen zijn, vind ik ook niet super moeilijk. Nee, hoe heet het? Je wordt af en toe in een race word je wel verrast door een aantal pilaren die ineens vanuit de grond komen op een random plek. Maar verder zijn ze niet heel Mario Kart wordt op een gegeven moment echt wel een stuk moeilijker. Eén ding wat ik echt tergend vind, gelukkig kan je het uitzetten. De muziek. Jezus. Het is typisch Sonic fashion, is het de tergende muziek. En om een of andere reden, ik heb het idee dat het heel erg Japans ding is. Ja. Want in de 25 jaar dat ik Sonic Games speel, heeft iedereen altijd gezegd, Jezus, wat is die muziek kut. En dat begint eigenlijk pas vanaf de 3D Sonic. De 2D was het fijn. Maar de 3D Sonic, die rare rockmuziek ook. Ja, en het gejengelde doorheen. Ik heb het uitgezet. Ik vind de kreetjes die ze slaan, vind ik ook op een gegeven moment vervelend worden. Maar goed, je kan het allemaal uitzetten. En dan blijft er gewoon een leuke race game over. Een zeer solide en prima kart game die absoluut de concurrentie aan kan gaan met de Mario Kart. Hem niet wint. Maar wanneer je dus op een platform speelt zoals de PlayStation 4 of de whatever, die niet zo'n game heeft, dan is dit zeker een goed alternatief. Oké. Nou, laten we naar de conclusie dan toe gaan. Dat doen we altijd. Ga je hem kopen, budgetbak of slopen? En slopen betekent gewoon door het midden knippen en nooit meer aan denken. Als jij op zoek bent naar een leuke partygame, absoluut kopen. Ja, wanneer je een Nintendo Switch hebt, slopen. Oké. Dat vind ik een goeie. Ik zeg gewoon budgetbak. Ook voor andere platformen. Ik moet Nitro even zien. Wie weet wordt dat namelijk wel beter. Als Nitro minder is, dan sluit ik me bij Koos aan. Ik vind het tof. Maar de excitement die ik met Mario Kart heb gehad, die voelde ik hier helaas niet.